Het Noordpoolorkest Utrecht gaat joert maar Ed Kowalczyk optreden op Pinkpop. Kowalczyk is de eerdere leadzanger van de Amerikaanse rockband Live. Op het popfestival in Landgraaf brachten ze een nummer van de cd Throwing Copper. Ah, super. Super. Wat een energie komt daar los. Dat is niet te geloven. Hoe was het ervaren? Ja, dat is één bak energie die over je heen komt. Ja, dat is zo lekker, zo'n kick. Het is gewoon een kick. Het Noordpoolorkest bestaat uit 42 professionele muzici. Het is voor het eerst dat ze voor zo'n groot publiek optreden. Ja, wat voor gevoel geeft u dan? Nou ja, je ziet de mensen en je bent natuurlijk zelf met jezelf in eer natuurlijk bezig. Dus het is wel een hele aparte ervaring natuurlijk. Ja, vind ik wel. Ja, maar energie eventueel? Ja, natuurlijk. Je krijgt natuurlijk heel veel energie, hè. Adrenaline heet dat, toch? Dus, we kunnen nu nog een concert doen, meteen. In de Oosterpoort in Greens zal het orkest ook nog eens maar Kowalczyk optreden.